Nou ja, maar dan de nummer 1, die draaien we dadelijk, die pakken we erbij. Ja. En daarmee is dan ook de Frieske Top 100 site online. En is de Frieske Top 100 Iepen terug. Arend de Vrede, de piqueur en trainer van Usderk. En Us Frieske Top 100. Dat is Bronnerien. de kast met de nijedij. We pakken hem erbij. Hier is hij. Hij draait. Ja. De mooiste Frieske popballet. De Frieske Muziekweekend is natuurlijk vooral voor de Frieske muziek in het algemeen. Maar we iepen de stembus voor de Frieske Top 100. En dat betekent dat mensen weer hun top 4 inleveren kennen. En op Artis Dij hebben we dan weer een nieuwe frisse Frieske Top 100, zou ik maar zeggen. En dat begint deze week, die stemmerij via friesketop100.nl. Deze week ben er op de radio tal van activiteiten in het rand van de Frieske muziek. Zij is er een quiz, witte hit en sneu een speciaal concert. Maar wie hebben Kaspers en Siep? Er is kaarten voor winnen in de rin van deze week, in deze Frieske muziekweek. En dat is in audio hier in de grote radiostudio. Je hebt er allemaal op. Publiek erbij, een borreltje erbij, koffie, thee. Ik ben de roenom in de provincie waar huiskamerconcerten troch Frieske artiesten. Het begint van de morgen al betiid met de doellezen. Maar betiid of net, de doellezen jouwen vol gas. Eerst is in Bient een langere reportage te zien van deze concerten.